Rauw water. De nieuwste trend uit Silicon Valley. Hou je vast, komt die. Rauw water. Ké? Rauw water. Say what? Inwoners uit deze techstaat in Californië betalen 3 euro per liter voor water rechtstreeks uit de natuur. Ter info, in Brabant betalen we ongeveer 1 euro per 1000 liter kraanwater. Maar nu dit. Ongefilterd, niet gepasteuriseerd water. Ze halen er volgens hen meer gezonde mineralen en goede bacteriën uit. De trend rauw en natuurlijk is niet te stuiten. De trendsetters hierin vinden dat ons darmkanaal niet gemaakt is voor gekookt voedsel. Rauw, zoals rauwe melk uit de koe, is volgens hen per definitie beter. Ze geloven dat natuurlijk beter is en denken dat ons voedsel chemie is, of gemodificeerd of gevaccineerd. Maar rauw natuurlijk water is levensgevaarlijk. Elk jaar sterven wereldwijd 500.000 mensen, vooral kids, aan diarree door vervuild water. En dat is niet gek als je weet dat 1 miljard mensen, 1 op de 6, voor hun drinkwater afhankelijk zijn van oppervlaktewater. Brabant Water zorgt door middel van filtering en sterilisatie dat ziekmakende bacteriën en virussen worden gedood, en dat is een groot goed van onze Brabantse beschaving. Deze hype, rauw water, gaat aan de Brabanders voorbij, verwacht ik. Daar zijn we veel te nuchter voor. Bovendien heeft Nederland, Brabant in het bijzonder, de beste waterkwaliteit van de wereld. Rauw water, houd u warm.